In deze reeks afleveringen laten we u vanuit vogelperspectief de veranderingen en ingrepen zien in het gebied tussen Blitterswijk en Wansum. Vandaag dalen we af naar de Veerweg, even ten zuiden van camping Het Veerhuis en ten oosten van Blitterswijk. Hier zien we enkele heuvels zand en in de verte boerderij Wijnhoverhof. Het landschap is hier al flink veranderd. Een behoorlijk deel is opgehoogd met grond die via de Maas vanuit Wansum is aangevoerd en met grote dumpers naar de eindbestemming is gebracht. Vlakbij Wijnhoverhof is het nieuwe tracé van de Ooienseweg zichtbaar in het landschap. De rij bomen langs de oude weg zullen worden verplant naar de nieuwe weg. Zoals te zien op deze plantekeningen zal het nieuwe deel van de Ooienseweg aansluiten op een nog te bouwen brug. Daar waar nu de beek stroomt, zal een brede strook uitgediept worden. En in het verlengde van dit tracé komt de nieuwe brug die aan de andere zijde weer aansluit op de huidige Ooienseweg. Naar verwachting zal het nieuwe tracé volgend jaar rond deze tijd gereed zijn.